Er is een hut waar tienen worden, daar binnen ze net te houden, maar eronder van het veer. Want het draait er om de snelheid, een puur fysieke wedstrijd, troch het veer. Troch het veer. Wij komen ze hierheen, de superprijs willen ze winnen. Dus op naar het veer, op naar het veer. Het rondje om de Veerstertoer, massa's meisken langs parcours. Hier in het veer, hier in het veer. Sponsors is je maar marien, dat had al heel lang goed verdiend. Bij het motto, de schouders eronder, is nou al 40 hier bijzonder. De eenmarage, welkom allemaal, Pieter Wenning sluit aan, de raas komt, Zoetemelk komt, oei, Zoetemelk komt er niet helemaal bij. We rammelen op de borden, dames en heren, wat een spetterende finale van de profronde van Surhuisterveen. Het duurfeest elk hier bij opnieuw, Pomeranken komen overal bij. Het jet het veer, bij het veer. Om de gouden fiets verstrijden, ja daar willen ze van rieden. Op het veer, ja op het veer.